onder de indruk komt de mens van de hoogstaande cultuur der vroeg-Mexicaanse volkeren, zoals de Zapoteken, Maya's en Azteken. Wat overbleef van hun architectuur oefent een fascinerende invloed uit op de moderne mens, die zich met verbazing afvraagt hoe dergelijke bouwwerken met primitieve werktuigen opgericht konden worden. Die oude Mexicaanse kunst stond echter ook in dienst van huiveringwekkende riten. Deze jaguar, gehouwen uit basalt, diende bijvoorbeeld als offersteen. In de uitholling op de rug werden de harten geofferd van de krijgsgevangenen. Geboeid kwamen ze voor de priesters, die hun met een scherp voorwerp de borst openreten. Afschrikwekkend is deze vergoddelijkte jaguar, het symbool van de kracht en de aarde, maar ook van de dood. Alleen door te doden, door het brengen van mensenoffers, meenden de oude Mexicanen het leven in stand te kunnen houden. Die lugubere levensbeschouwing vinden we ook bij de hoogontwikkelde Maya's. Aan hun dodencultus herinneren nog een paar realistisch beschilderde graven. Aan hun afgodendienst een uit kalksteen gehouwen beeld van Xacmol, de regengod, aan wie mensenharten geofferd werden, die dienden om de zon te voeden, om de nieuwe dag te brengen. De zon werd vergoddelijkt in de latere cultuur der Azteken, die voor deze eredienst enorme tempels bouwden, zoals uit een model van de tempel van Tenochtitlan blijkt. De grote kunstzinnigheid van de Azteken werd na de komst van de Spaanse veroveraar Cortés in dienst gesteld van de Rooms-Katholieke religie. Hiervan getuigt nog het barokaltaar van een 17e-eeuws Mexicaans klooster. Hoewel alle bewoners van dit land tenslotte christen werden, kon het nieuwe geloof tot in deze tijd nog niet de sporen uitwissen van de levensopvattingen van hun heidense voorouders. Nog steeds levert de volkskunst er de muzicerende geraamten die bij feesten worden gebruikt. De zwaarmoedige kijk op de problemen van leven en dood leeft ook nog voort in hedendaagse Mexicaanse kunst, die de afsluiting vormt van deze unieke collectie die in het Haagse gemeentemuseum wordt tentoongesteld.